Nou, er zit nog wel dingen in. Andries van Netten van de Gastmer is al 16 jaar beroepsvisker. Op de Vleusen vangt hij uit visk voor het onderziek. Er wordt werken met een elektrische angel. Zijn ondervinding is dat het goed gaat met de visk staan. Het wordt weer beter. Er komt meer jong hier. Volle meer. Buis in de voek en ik, dat lijkt het beter. Volle beter. Hoe komt dat? Ja, nou ja, het uitzetten van hier natuurlijk. De sluizen die gaan weer meer open. En dat is alleen maar goed. Als je alles dicht zet, dan komt er op laatst net een hieltje meer in. Maar of dit voor de hele provincie geldt, is de vraag vanzelfs. Daarom wordt Mijlkoor in tientallen vjetten, kanalen, rivieren en marren onderzoek dienen. Ja, wij doen dit omdat wij gewoon zicht willen hebben op onze waterkwaliteit. Dus de vissen zijn een mooie weergave van de waterkwaliteit. En gaat het goed met de waterkwaliteit, gaat het ook goed met de visstand. Kijk, je ziet dat het hoofdzakelijk baas zijn. Nou, een grandeltje. Het onderzoek is 1 keer in de 3 jaar en had ik nog een oordoel. Wij nemen als Wetenschap Friesland een aantal maatregelen. Om een voorbeeld te noemen van wij leggen op grote schaal natuurvriendelijke oevers aan. Dat zijn dus oevers waarbij vissen dus kunnen paaien. Dus een soort kraamkamer voor de vissen. Daarnaast zijn we ook heel druk bezig met het passeerbaar maken van de objecten in ons gebied. Nou, dus die maatregelen met elkaar moeten dus leiden tot een betere visstand. En dat willen we hier met deze vishelling ook graag terugzien. Een stukje verderop op de mar wordt de vis geteld en metten. En vervolgens weer vrijlitten. 39. Hij moet even groeien, hè? Ja. 36. 30. Weer mooi verskaat in hier. Mooi liedje hierbij. Nou, dus dat lijkt het van de toekomst, lijkt het goed. De resultaten van het totale onderzoek worden over een paar maanden bekend.